Appels en peren vernield door de onweersbuien die over de provincie trokken. Dit is het resultaat helaas. De zware schade vinden wij, dat is 100%. En verder in deze uitzending. Slachtoffer toeslagenschandaal zoekt lotgenoten. En wordt dit een kerst zonder kerstboom? Goedenavond. Een heftige onweersbui met hagel en windstoten heeft gisteravond voor fikse overlast gezorgd. Vooral in Oost-Zeeuws-Vlaanderen en delen van Zuid-Beveland ging het even behoorlijk tekeer. De hagelstenen, sommige wel 3 centimeter groot, hebben fruittelers in het getroffen gebied een enorme schade bezorgd. De fruitpluk is nog in volle gang en wat er nog aan de bomen hangt, kan als verloren worden beschouwd. Ja, die ben heel erg beschadigd. Dat is 100% beschadigd. Ik ben al open beschadiging en dat gaat eigenlijk nu aan een weekje gaat dat rotten. Dus dan kun je eigenlijk gewoon met de vrucht niks doen. Goud had een groot deel van zijn peren al van tevoren verkocht. Maar bij hagelschade wordt het koopcontract alsnog verbroken. En nou verdient hij er dus helemaal niks aan. Het is bij mij toch ook qua 25 tot 30% van mijn inkomsten die aan toch nog verdwenen zijn. Ja, dat is pijnlijk. Het is eigenlijk ook de moeite niet meer om de peren te plukken. De opbrengsten, dat is eigenlijk evenwijdig bij de kosten. Dus dat gaat bijna niet. Toch zijn niet alle peren verloren. Daar hopen we nog een beetje goede vruchten te vinden. En die zitten er ook wel in. Van dit ras kan je misschien een 30% nog gebruiken. Misschien. Maar we gaan het toch proberen om er nog wat geld van te maken. De rest moet goud op de grond gooien helaas. Misschien dat hij volgend jaar meer geluk heeft. We hopen toch allemaal dat wij door mogen komen. En dat wij op een ander jaar geholpen mogen worden. Dat mag ik zelf toch wel een beetje zo zien. Maar ik geef ook eerlijk toe dat dat niet eenvoudig is. Bij mij in de studio verslaggever Carlijne Splenter. Ja, jij bent hier de hele dag mee bezig geweest. Hoe groot is nou de schade? Nou, we hebben eigenlijk vooral meldingen uit Waarden dus, maar ook Krabbedijken, Rilland en Kloosterzande gekregen. Op social media stonden foto's van omgewaaide parasols, barbecues, omgeknapte bomen. Maar vooral die fruittelers, ja, die zijn toch wel het zwaarst getroffen. Ja, en wat gaat er nou met dat fruit gebeuren? Ja, zoals deze man al aangaf, de meeste telers die ik heb gesproken, die gaan toch kijken of er misschien nog een goede peer of appel tussen hangt. De rest laten ze hangen, want ze kunnen er toch niks meer mee. En als ze moeten gaan plukken, ja, dat kost te veel tijd. En tijd is geld. Ja, dus plukken is duurder dan laten hangen. Ja. Hagelkanonnen heb je. Kunnen die hier dan niks tegen doen? Hier zijn ze voor. Ja, dat zou je denken. Toch sprak ik een teler uit Krabbedijken die ook zo'n ding heeft. Maar die zei, die hagelstenen die gisteren zijn gevallen, die waren zo groot. Je had het er al over 2 tot 3 centimeter. Ja, daar is geen hagelkanon tegen opgewassen. Dankjewel. Zeeland lijkt af te stevenen op een recordjaar qua toeristische overnachtingen. Van januari tot en met juli waren dat er 6,8 miljoen. En zo hoog was dat cijfer nooit eerder. Het gaat dan om overnachtingen in hotels, in vakantieparken en op campings. Het vliegtuigje dat vorig jaar oktober met een noodlanding in de Westerschelde terechtkwam, had problemen met het magneetontstekingssysteem. Dat heeft de Onderzoeksraad voor Veiligheid vastgesteld. De piloot valt niets te verwijten, het vliegtuig was op tijd nagekeken. Bij de noodlanding sloeg het toestel van de 77-jarige piloot over de kop, maar hij raakte niet gewond. Introductiedagen op scholen, daar zit deze week vol mee. Maar deze studenten gaan tijdens de introductie al de hort op. Bij de Scalda praktijkroute bezoeken ze bedrijven. Ik vind het wel leuk dat we verschillende dingen gaan doen. Zo leer je ook met je klas in de bus al praten. En je leraren ook toch anders kennen dan dat ze alleen maar voor je staan te praten. De studenten van de praktijkroute komen sowieso niet in een schoolgebouw. Vanaf dag 1 gaan ze aan de slag bij een bedrijf en worden daar opgeleid. Zitten in de schoolbanken is gewoon niet mijn ding. En leren in de praktijk werkt gewoon veel beter voor veel studenten en ook voor mij.
Scalda doet dit nu al 4 jaar en de praktijkroutes zijn populair. Het aantal aanmeldingen is dit jaar zelfs bijna verdriedubbeld vergeleken met vorig jaar. Ja, als je er goed over nadenkt, het is een logische onderwijsvorm die past bij deze tijd en die past bij het opleiden van mensen. Er komen ook steeds meer praktijkroutes bij voor verschillende opleidingen. De toeslagenaffaire heeft veel levens overhoop gehaald, ook in Zeeland. Maar hier is nog geen groep voor slachtoffers om ervaringen uit te wisselen. En daarom doet deze inwoner van Hulst een oproep aan haar lotgenoten. Dit is Hanan Baouchi uit Hulst. Zij is een van de meer dan 100 Zeeuwse slachtoffers van de toeslagenaffaire, waarbij onschuldige burgers onterecht als fraudeur werden bestempeld en duizenden euro's aan de Belastingdienst moesten terugbetalen. Ze raakte daardoor in de schulden en zat jarenlang in de overlevingsmodus. Nu wil ze graag met haar Zeeuwse lotgenoten ervaringen en praktische tips delen. Zulke lotgenotengroepen bestaan al wel, maar nog niet in Zeeland. Ik zou het heel fijn vinden dat als ik in de buurt mensen kan vinden die tegen hetzelfde aanlopen. Dus puur een beetje formeel ook. Van goh, wat heb jij al meegemaakt? Wat heb jij gedaan qua papierwerk? Maar misschien ook wel delen wat je hebt meegemaakt. Dat je in de buurt een beetje mensen hebt waar je mee kunt praten. En die snappen wat er is gebeurd. En dat is niet om leed te willen delen, maar om kennis te vermenigvuldigen met elkaar. En dat we misschien samen een punt kunnen maken en ergens kunnen komen hier in Zeeland. Tot nu toe moest ze telkens zelf het wiel opnieuw uitvinden. En zelfs nu de Belastingdienst beterschap heeft beloofd en met compensatie over de brug komt, blijft het een worsteling. Ik vond het heel moeilijk te accepteren dat me dat was aangedaan. De levensstijl is je aangedaan. En daar word ik nog steeds wel emotioneel van, omdat het gewoon heel onrechtvaardig is. Ja, heel gemeen. Iemand doet jou iets aan op basis van jouw naam. Want dat is dus wat er gedaan is. Etnisch profileren is op deze manier zeg maar bij mij uitgevoerd. Maar ik heb niemand iets aangedaan. Ik heb altijd gewoon mijn werk gedaan. Ik heb gewoon mijn rekeningen betaald. Vergeet je er misschien één, dat heeft iedereen wel. Nou, die betaal je dan ook maar. Maar in deze mate, ja, het is gewoon niet te verkroppen eigenlijk. Ze heeft inmiddels haar leven weer zo goed en zo kwaad als dat gaat weer opgepakt. Maar daarmee is de frustratie nog niet weg. Want die compensatie is voor haar gevoel vooral een poging van de Belastingdienst om de boel onder het tapijt te vegen. En dat zit haar niet lekker. Dat vind ik het ergste. Dat het allemaal is gebeurd, kan ik achter me laten. Heeft mij heel sterk gemaakt. Heeft me wijsheid gegeven. Heeft me dierbare vriendschappen gegeven. Heeft mij heel veel goeds gebracht. Dus ik haal er het zoveel mogelijk het goede uit. Maar dat er zo makkelijk overheen wordt gegaan, daar heb ik heel veel last van. Ja, het mocht gisteravond en vannacht dan tekeer zijn gegaan. Vandaag overdag waren er flinke zonnige perioden met af en toe wat stapelwolken. Het was minder warm dan de afgelopen dagen met 23 graden. Komende nacht is er opnieuw kans op regen en onweer. En er kan op sommige plekken weer veel regen vallen. Ook morgen kunnen nog buien vallen en het wordt dan een graad of 21. Ja, we begonnen de uitzending met schade aan fruitbomen. We eindigen de uitzending ook met bomen die schade hebben. Het is namelijk maar de vraag of we dit jaar met kerst wel mooie groene dennenbomen hebben. Je ziet de kerstbomen amper staan op het perceel van kwekerij Kools in Zuiddorpen. Door de warmte en de droogte van de afgelopen tijd groeien ze nauwelijks. Dit zijn kerstbomen die 2 jaar geleden aangeplant zijn en die gewoon helaas niet aanslaan door de droogte. Je ziet dat ze helemaal verbrand zijn. Ja, verbrand is dat het bruin is, hè? Dat is helemaal bruin. De naalden vallen eraf. En je ziet ook dat de wortelen, ze hebben wortelen, maar ze slaan gewoon niet aan. Kools heeft meer dan 5000 kerstbomen staan, van klein tot groot. Maar ze zijn volgens haar niet te verkopen. Dit zijn nou niet de bomen die de mensen graag thuis willen hebben. Ik bedoel, ze willen graag een mooie, volle, frisse boom hebben. Ja, misschien moeten we dit jaar dan maar wat minder eisen stellen aan onze kerstboom. Er gewoon wat meer ballen en slingers in hangen, dan lijkt het nog wat. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.